gegeven moment kwamen ze met het idee, we hebben een rouwstoet nodig in het stik. En dan met 50 man in zwarte kleren en dan gaan we op vrijdag naar de kroeg in Oude Ziel. En elke soort 50 man zwarte kleren, een paar dragers, komt goed. En we zijn de man met de jongens, komen we daar, een kwartier verzorgen, die kroeg rent vol met mensen in zwarte kleren. Die uitvregen van wat doen we hier? Ja, dat lezen we direct wel uit. En ze hebben heel het dorp in beweging gewoon en ze vonden het geweldig. De mooiwerking in het dorp, dat is fantastisch. Als de provincie erin slaagt om in 2018 een culturele haardstad van Europa te worden, dan zou dat een mooie opstekker voor de cultuur en economie in Friesland wezen. Maar dan moeten we nou wel met je allen in actie komen. Sneun is officieel dat in actie komen in gang zet, met de reis 2018 in Sint-Jabek. Tjer Kooistra en Wiebo Smits vormen een van de artistieke teams van Friesland 2018 en binnen al uiteenzet op het beeld. Die reis houdt in dat wij elk jaar, van nu af aan tot en met 2018 als we culturele haardstad zijn, een aantal dorpen eigenlijk 2 vragen stellen. Gewoon, wat verwacht je van de toekomst? Dat is 1. 2018. En waar ben je goed in? Cultureel of wat leeft hier? En dan hebben we mensen als Tjerk Kooistra of mensen van Buog. Die maken daar dan een plan op. Dus de kwaliteiten van het dorp en de verwachting van de toekomst. Nou, dat levert een programma op. Dat kan zijn muziek met sport. Maar in afval het dorp vertelt over zichzelf. Het dorp is aan het woord. En dat doen we, zo bouwen we door heel Friesland op reis naar 2018. Dus dwarpen die hoeven zelf helemaal niks te doen. Jim komt los. Ja, dat mag wel aanmelden. Ja? Ja, dat gebeurde al. Van de Lawaai belden ze en die zeiden van we hebben Simmerdijs, maar we werken ook al een paar dorpen. We willen graag meedoen. Nou, hartstikke mooi. Maar er zijn er hele soort zezen van de maatschappij bezuinigd worden op die cultuur. Kennen wij dat wel? Want er zijn meer kapers op de kust. Hè? Er zijn meer steden die het mooi doen willen. Binnen wij wel partij? Ik denk het wel, juist omdat wij het met alle inwoners doen willen. Met de mensen. Wij beginnen bij de mensen zelf. Willen wij dat oorzien als die oor? Ja, die beginnen bij stenen en bij miljoenen en bij gebouwen en bij beton. Nou, wij zeggen wij beginnen met landschap, de taal, de cultuur, de mensen zelf. Draagvlak bij de bevolking is een criterium wat Europa ook had. Dus nou ja, dat doen wij. Wij beginnen bij de mensen zelf. En als Friesen het willen, dat krijgt ons maar een halve stedentocht. Als wij dat mogen organiseren willen, als wij een wedstrijd winnen willen, dan doen wij dat. Een van de ideeën is op de Oude Wildijk om net een streetfestival, maar een huiskamerfestival. Dat er in verschillende huiskamers, dat de bezoekers die krijgen een culturele tonton, neem ik het dan eerst maar even. En daarin krijgen ze informatie. Hier speelt het nou bij een band en dan is er iets te zeggen van een beeldje kunstenaar. En dat alles, al die kunstenaars van uit het dorp of misschien er ooit wennen. En dus net in te vliegen, maar dat gewoon als kader te bedenken. Dat is een van de ideeën die het nou op de rol laat. Het grappige ervan is dus dat je eigenlijk zelf nog geen idee hebt wat dat wordt. Want dat maakt je de meesten zelf. We hebben een geweldige traditie, maar we willen innoveren. Nou, en dat kiest mooi cultuur, mooi nieuwe kennis die hierheen helst. Daar hebben we haast een University Campus Friesland. Dus we hebben van alles hierheen. En dan maken we ons voordeel nog maar doen. Maar deze reis heeft als doel om de mensen om draagvlak te krijgen, om de mensen aan het werk te zetten, mensen ideeën krijgen te laten en dat het begint te leven onder de mensen. Want dat is... Ja, precies. Nou, dat is het eigenlijk wel wat over gaat. Ja. Nou, ik hoop dat het slaagt. Je hoort er nog veel van. Kom maar weer. Goed. Oké, mooi.